Ik ben Martijn de Cruijff, ik ben 41 en ik speel samen met mijn vader onder de naam WB de Cruijff in Woerden. Nou, ik ben Buk de Cruijff, oud-stratenmaker. Ik ben sinds 2 jaar met pensioen. En ik vlieg met mijn zoon samen, ik ben 69 jaar. En nou in combinatie, en dat gaat eigenlijk goed. Mijn zoon doet het administratieve romslompen en ik ben eigenlijk de krab. We spelen met 24 oude doffers. We staan hier in Doffershokken, dus 1 afdeling. En verderop zitten de duivinnen. Dan beginnen we met een 30-tal duivinnen. En, met een paar reserven dus. En die zitten op 1,90 bij 1,20. En we spelen totaal weduwschap. En in het begin, we zijn Vitesse kampioen van Nederland geworden, maar dan zitten de duiven in principe nog verduisterd. Dus dan is het eigenlijk, we willen wel dat ze constant geconditioneerd meevliegen. Maar dan is de hoofdmoot nog niet het presteren. Dat willen we eigenlijk op de dagvond. Maar eigenlijk op de Vitesse lukt dat eigenlijk ook goed. En ik denk dat ook meer komt dat we toch over het algemeen meer Vitesse midvondduiven hebben als dagvondduiven in onze stam, nu nog. Jullie willen wel eigenlijk naar de dagvond, begreep ik uit de investeringen? Eigenlijk wel, ja. Dat vinden wij toch het mooiste. Maar het Vitesse vinden we ook hartstikke mooi, hoor. We vinden ook een hartstikke mooi spel. Alleen om dan toch tot het eind mee te doen, moet je ze eigenlijk wel verduisterd hebben. Maar theoretisch drukt het ervoor, maar we merken er niks van. Maar om nou te zeggen dat hebben we onder controle, dat hebben we niet. Want duivensport is zoals het is en het komt zoals het komt en het gaat zoals het gaat. En als je denkt dat je het weet, dan weet je het denk ik niet meer. Nou, in principe spelen wij het hele programma. We willen eigenlijk de dagvond het beste zijn. Maar ja, dat lukt niet elk jaar. En daarom schaffen we ook elk jaar eigenlijk 10 duiven aan van goede dagvondspelers om hoger op te komen. Zo zijn we bij Henry van den Berg terechtgekomen, Bart Geerlings. En het laatste jaar 10 van Koopman. Dus ja, we hopen dat ons nog hoger op helpt. Ik wil niet arrogant overkomen, maar we vliegen zelf heel goed. Dus je moet wel bij betere melkers proberen de duiven te halen. En dan wordt het steeds, ja, ik denk dat Koopman een van de groten is. En ik moet niet vergeten dat de duiven Willem de Bruin ook bij ons een heel belangrijke aandeel hebben gehad in de loop der jaren. Dus je moet ook wel een beetje geluk hebben en goed vliegen en netjes zijn in de sport. En dan word je vanzelf wel geholpen, denk ik. Als je maar eerlijk bent en oprecht, denk ik dat er heel veel mensen je willen helpen. Meer dan je soms denkt. En dan ben ik een paar jaar geleden hier geweest. Dan hadden jullie de beste duif van Nederland met de jongen. Ja. Die moest vervolgens weer mee. Ja, die moest vervolgens mee, want mijn vader wil altijd met de beste voor de dag komen, ook als oude duif. En dit jaar hebben we Olympic Isa, dat is de 561. En Little Mace, die doet het goed, die zou sowieso naar de kweek gaan. Maar ik vind dat die Olympic Isa ook naar de kweek moet gaan, omdat we geleerd moeten hebben van die vorige keer. Maar mijn vader wil nog steeds mee spelen. En die goede duif was inderdaad, als oude duif hebben we die verspeeld. En die werd na een week opgegeven door een oud mannetje in Amsterdam. Die werd van de grond geraapt, omdat er een kat op zat te loeren. Dus we hebben wel 1 keer geluk gehad, maar ik geloof niet in 2 keer geluk, Falco. Dit is de 561, omgedoopt tot Olympic Isa. Want ze mag ons vertegenwoordigen op de Olympiade in Maastricht. In de categorie oude duiven. In de allround zat ze ook in de top 10. En bij de pieperrekking is ze 4e geworden. En dit is een duivinnetje die dit jaar heel goed af is gekomen. De vader is Kammel, die won zelf ook al een eerste NPO Vison. En de moeder is een dochter van Murphy's Law van Willem de Bruin. En ze begon op de reservebank. Toen heb ze een doffertje gehad. Toen is ze eigenlijk als een komeet omhoog geschoten. Dus een duivinnetje waar we erg blij mee zijn. Die dan ook mede is bepalend voor dit kampioenschap, denk ik.
Maar wat is jouw doel voor de toekomst dan? Nou, sowieso een paar dagvondvluchten winnen. Dus dat vind ik wel het belangrijkste. En misschien, ja, wat is het doel? Ja. Die andere heb ik al gewonnen. Ik heb ook al een dagvondvlucht gewonnen, ik heb een nationaal gewonnen. Maar op een of andere manier is dat toch, dus denk ik net met een wielrenner de Tour de France winnen. Dat is toch het mooiste in de sport, op 5, 6, 700 kilometer. Een vlucht winnen, dat is, ja, daar kun je van genieten het hele weekend lang. Denk ik. Heb je nog iets wat je kwijt wilt over de gang van zaken binnen de duivensport, organisatorisch gezien, de nieuwe vlieggebieden, vliegprogramma? Heb je daar een mening over? Wat zou anders moeten? Ik heb er wel een mening over, maar mensen praten altijd in de mening vanuit de eigen belang. Dus ik zal hem ook niet helemaal gaan delen. Maar er moet wel iets gebeuren. En ik vind, ja, ik zie toch liever grotere lossingen, zoals als we met 3 afdelingen op dezelfde losplaats staan. Gooi allemaal maar los. Wat kruislossingen heb je altijd, want die duif die 1,5 uur na de eerste is, die is echt wel iets anders tegengekomen. En ik denk dat je daar maar gewoon, ja, dan is dat niet de duif die wij zoeken op ons hok. Die duif die maar door die kruislossing recht naar huis gaat, daar zijn we naar op zoek. Ik denk dat we daar gewoon iets makkelijker worden, want altijd de gezeur, die dit, die dat. Maar als je allemaal tegelijk losgaat, dat heb je in België heb je dat ook elke week en dan hoor je het woord kruislossing nooit. Dus ik denk dat we meer naar grotere lossingen moeten gaan. En dan ook aparte uitslagen. Dan word je toch nog kampioen of de winnaar van jouw gebied. En dat heb je ook elke week. Dus waarom maakt het nou uit als je allemaal op dezelfde losplaats staat, dat je tegelijk losgaat? Want als je een kwartier daarna gaat, ben je ook de winnaar van jouw gebied. Dus ik zie daar echt een hele hoop ergernis in, maar geen vooruitgang. Ik denk, jongens, gooi dat nou eens weg. Je blijft een uitslag maken van jouw gebied. En zo bleven wij de duivensport ook op onze werft. Vlieg eerst eens een eerste van je buurt, dan van de club, dan van de stad, dan van je samenspel. Ga steeds groter kijken. En de ene week is het alles en de andere week is het niks. Maar het begint toch eerst in je kleine kringetje. Dus wat maakt het nou uit als je dan een kwartier naar een andere afdeling losgaat of een kwartier ervoor? Het begint toch eerst op je werf. Dus weet je, maar ik vind het jammer, want het is natuurlijk vaak door de stemming. En ik denk vooral de mensen die toch elke week verliezen, die hebben de grootste stem. En dat vind ik wel eens jammer. En dat zijn de hardste brullers. Maar ik denk van ja, de mensen die winnen, of die wat presteren, die hoor je daar nooit over. Die zal je echt niet zeuren als we allemaal tegelijk losgaan. Die kunnen heel goed relativeren van hé, vandaag had ik zuidwestenwind, nu had ik ze moeten hebben en ik heb ze niet, dus ik heb van mezelf verloren. Niet van Jantje, Pietje, Klaas, lossing, links-rechts, kruislossing. Want duivensport begint gewoon op je eigen werf. Daar ben ik van mening. Daar vandaan. Met die jonge duiven toe begon dan, hè? De eerste jonge duiven. Toen speelde ik geloof ik 2 keer de eerste in de kring. Ja, en toen wist ik al genoeg van, ja, dit zijn de goede duiven. Ik denk dat dat inderdaad wel een verschil is met veel andere liefhebbers. Wij hebben gewoon de lat heel hoog liggen. En het gaat met name om kopprijzen natuurlijk.